Ja, 6 jaar is wel heel erg jong voor kinderen die seksueel grensoverschrijdend gedrag vertonen. Meestal zie je dat natuurlijk bij minderjarigen die tussen de 12 en 18 zijn. Soms is doktertje spelen is eigenlijk natuurlijk vrij normaal, dat doen kinderen onderling. Soms gaat het iets te ver en dan hoeft het nog niet iets bijzonders te zijn, maar als het bij veel kinderen is en er wordt dwang gebruikt, ja, dan is het natuurlijk echt afwijkend. Hoogleraar Jan Hendricks is het hoofd van de jeugdafdeling van Forensisch Instituut De Waag in Den Haag. Zonder specifiek op de zedenzaak in Hillegom in te willen gaan, kan hij al wel zeggen dat, ondanks de bescheiden kennis van dit fenomeen, behandeling van zo'n jong kind moeilijk zal worden. Kijk, wat we wel weten is dat veel van deze kinderen toch ook wel zelf beschadigd zijn. Het kan zijn dat ze bijvoorbeeld zelf seksueel misbruikt zijn of dat er in het gezin iets gebeurd is. Dat ze bijvoorbeeld overmatig met porno in aanraking zijn gekomen. Dat soort dingen weten we wel. Het lastige is natuurlijk dat je met dit soort kinderen niet de normale dingen doet in behandeling die je met oudere kinderen wel kan doen. Je kan niet zo makkelijk praten. Kinderen die jong zijn, daar doe je vooral speltherapie bijvoorbeeld mee. Maar het is natuurlijk niet duidelijk wat de effecten hiervan zijn op dit gedrag. Maar zo'n speltherapie is in een zaak als deze misschien niet geschikt. Hendricks, die trouwens benadrukt dat zaken als die in Hillegom van alle tijden zijn, ziet meer in een veel actievere rol van de omgeving als een kind zo over de scheef gaat. Wat we vooral moeten doen is zorgen dat het kind structuur heeft. Dus dat het kind weet wat wel kan, wat niet kan. Dat er controle is op het gedrag van het kind. En dat dus mensen in de omgeving goed letten op het gedrag van het kind. Mochten de ouders van zo'n kind niet in staat zijn om deze rol te spelen, dan zou Hendricks voor onder toezichtstelling kiezen en een gezinscoach aanstellen.